de ochtend. De prins stapte van zijn paard af en ging naar de heks. Weet u namelijk de weg van het kasteel van koning Floris? Want ik moet daar met zijn dochter gaan trouwen. Als u mij 3 gouden muntstukken geeft, zal ik de weg influisteren bij uw paard. Hier zijn 3 gouden munten. De prins betaalde. Maar de heks had andere plannen. Bibidi babidi boe, ik wou dat het paard in een ezel veranderde. Wat doet u nu? Het paard veranderde in een ezel en rende het woud in. De prins wilde het vermoorden, maar voordat hij het kon... Bibidi babidi boe, ik wou dat jij in een kikker veranderde. Kwak, kwak. De heks nam de kikker mee. Jij gaat lekker in mijn soep. En de prins werd nooit meer teruggezien. De koning en de koningin. Attentie iedereen. De prins en de prinses. De prins komt niet. De prins komt niet. Wat is er, mijn nieuwe prinses? De prins komt niet. Hij is kwijt. Oh nee. Kwak, kwak, kwak. Kus en ai, de kikker. Dokter is getrouwd. Ik ben zo blij. Hallo iedereen. Onze verhaal bevindt zich bij een kerkhof. Wacht, wat is dat dat ik hoor? Is dat spookje die aan het huilen is? Laten we zien wat er aan de hand is. Wacht, ik wil met me helpen. Ik ken het niet. Ja, maar mama, ik ben spookkort. Laat me met rust. Waarom hou je? Omdat ik niemand kan laten schrikken. Ja, wat kan ik voor je persoon? Laat hem schrikken. Oké, ik kan mijn best doen. Mensen, ik kan laten schrikken alsjeblieft. Zie je wel dat je kunt? Bij de boerderij van Pieter. Piepo, ik ben weg! Ah, een mooie tractor. En wat doet hij niet? Hoe doet hij dat nu niet? Ik zou eens even kijken bij de motor. Rustig, Piepo. 5 minuten later. De motor natuurlijk, Piepo. Alsjeblieft. Kun jij praten? Ik kan praten. Wauw. Kijk, dat moet niet doen. Ik loop daar. Ja, die klopt daar. Oké. Hier. Daar. Daar, daar. Yeah! Nu kan ik terug proberen. Nee, Piepo. Jij moet op de dieren letten. Hoe kan dat? Ik zei toch dat ik mee moest gaan? Waarom? Maak de dingen eens open. Ik zei, je moest die daar doen dan die. En dan die en dan haar. Zo. Ja. Oké, nu kan ik hier gaan. Je mag niet mee. Nee. Hehehehe